Lang lien dat ik voor het laatst een tent opzetten ha. Dat wie het onbiedig grote ding dat wie mij hier naar Appelskeer. Wie neemt het de tabernakel. In maart komt Geert Tigelaar zijn nieuwste roman uit, met de spannende titel Om. Geert had de ondervindings die het erop dien had met zijn lange fietsreizen, verwerkt het naar een, zoals het zelfs neemt, psychologische fietsroman. Stap bij haatpersoon Ate efterop, fiets mij door Duitsland, Denemarken en Zweden. Zijn eindbestemming is de Noordkaap, daar ter afweven wordt met zijn verliezen. Zat het vaak een keer in de menselijke lippen, wint het oorzus Ate hopen hier en neemt het verhaal een hommelse keer. Het dreigste wie oors nog wel om een plakje te ziekjen. Ik ga wel blogs lezen, maar als zelfsmast is het een heel oors Pieter. Binnen bij Faro. Van het dik al heb ik een ziekpaadje voen. Ik zit nou efter een bjemmerige in een stuk loon. Nou maar hoop je dat de boer net del komt. Onder het eten sieren die ik oors net als om je heen zien. Ik ga ik niet weten dat er zoveel lood te jaren binnen. Want nota had er geen enkel lood west dat op mensen schutten koeien. Denk ik. Ik jij wel een soort auto's, waar net op een vraat. Het dikje dat ik inslaan ben rendeer. Waar je komt, maar je ik echt wezen. Aan de ene kant ben ik benijd hoe de eigenaar reageren zal als er mij sjocht. Aan de andere kant ben ik net benijd genoeg om dat uit te vinden. Let de boer daar maar mooi blijven. Wanneer betiet ben ik weer voort. Als er mij voortjaagt, ga ik tenminste mijn eten hoorn. Want dat is het slimste wat de barren kan. Dochs, dat er mij gewoon voortstuurt. Het is hier net het wilde westen dat er voort mijn hagelgeweer kleerstiert. Dochs,